Nou, welkom in mijn nieuwe huis. Jullie hebben een primeur. Ik ga hier naartoe verhuizen in Den Haag. Ik ben Kurt Vertin. Jullie kennen me waarschijnlijk wel van Voetbalvrouwen. Tweede seizoen, derde seizoen komt eraan. En ik heb 3 jaar gepresenteerd voor BNN, het programma Top of the Pops. En door BNN voor de kleine kinderen. Daar is Anubis. Ja, dan zit Jason. Ja. Nou, welkom. Feeling angels watching over you and I am. Looking for another way. Nummer 1. Toen dacht ik, oh. En toen ging het een beetje naar een soort heavy rock, ging het een beetje. En er zit nog inderdaad nog wel die reggae in. Dat hebben ze wel. Ik hou er wel van hoor, als het gewoon een beetje die stijlen gaat mengen. Maar dat heb je tegenwoordig, heb je dat veel meer. En ik hou, ja, het is echt gewoon live ook hè. Dit is echt live materie om echt op Lowlands of zo, weet je, iedereen helemaal gek te maken. Dus dat is wel, ik heb een keer... Met de producer heb ik ook zo'n rock gemaakt, een beetje puntrock meer. Dan hadden we ook zo'n nummer. Dus dat stuwt lekker zo door gewoon. En iedereen gaat gewoon helemaal, maakt niet uit wat je op hebt. Je stuit er wel gewoon die zaal uit. Dat komt wel goed, ja, leuk. Ja, wel goed. Goed. Ja, ik hou van die vage shit. Ja, serieus. Het is gewoon voor mij al 3 verschillende toonhoogtes voorbij gekomen binnen een fractie van 5 seconden. Ja, ik hou er echt van. Ja, heel goed. Mooie stem heeft ze. Best wel internationaal ook qua kleur. Ja, dus altijd, ik vind het altijd heel gaaf om te zien wat producers op een gegeven moment een soort in een creativiteit gaan bolwerken. Ik krijg van de vaagste dingen, maar het werkt wel, vind ik. Je moet alleen soms oppassen dat je de mainstream mensen of het publiek niet kwijtraakt. Weet je, want als ze te vaag worden, dan denkt iedereen, hè? Wat is dit? Speels doet me een beetje denken aan Counting Crows met Accidentally in Love. Gebruikt ze ook heel veel van die lichte geluidjes in de muziek, dat is wel leuk. Ja, ik hou toch wel meer van dat melodieuze. Zodra zeg maar rock een soort bak wordt van geluid, dan haak ik af. Zodra iedereen dit aan het doen is, dat ik denk, oké. Dan krijg je ik hoor niet eens meer wat voor akkoorden jullie aan het spelen zijn. Nee, dan haak ik af. Ik hou ook van ballads. Ik hou heel veel van die rock ballads vooral. Want dat zijn echt mooie dingen. Qua melodie en hoogte en kracht is dat eigenlijk een soort perfecte combinatie van de verschillende elementen van muziek. Dus, maar ja, op het moment dat ze een soort uptempo-achtige rock gaan spelen, de echte rockbands, dan gaat iedereen gaat los ook. En ik denk, oké. Ja, ja. Ja, ja. Nee, wel cool, ja. I can't turn away, cause there's nowhere to go. I'm in outer space, spinning out of control. Fast speed ahead, towards a black hole. Of the emptiness, it's sucking my soul. Ja, ik vind het wel leuk, er zit wel heel veel van die hele vrolijke geluidjes in. Het is bijna een soort duinerel-achtig gevoel. Niet om het af te krijgen, helemaal niet zelfs. Maar
is wel heel vrolijk. Die blazers ook. Ja, leuk. Ja, dit is wel meer inderdaad mijn straatje. Het is gewoon een beetje dat experimenteren met van alles en nog wat zo. We hebben die vier tracks, we hebben nu vier tracks af. En dan is het gewoon, het is lopen kutten gewoon de hele tijd, weet je wel. En lachen, en ik kan me voorstellen dat deze track ook zo is ontstaan, weet je. Dus je denkt, geweldig geluidje. Ja, die gebruiken we, zo gaat het gewoon. Je loopt gewoon tegen dingen aan. Denk, ja, doen, laat maar zitten, luister, leuk, is leuk. Ja, is echt gaaf. Ja, cool. To this bar where I met a girl. She told me life is hard living in this world. Next day I went to an old friend of mine. Ja, relaxed. She told me his job een soort laid-back achter de rock. Nummer die is zeg maar op de Route 66 hier die auto gaan zo. Dus de zonsondergang tegemoet. Dus ik denk, oh ja, relax. Heerlijk. Ja. Ja, leuk. Gewoon wel, ik zou hem wel... Het is net iets, zeg maar, te... Te basic is het, heel standaard vind ik persoonlijk. Het is gewoon echt wel gewoon een standaard akkoorden. Iets minder uitdaging, maar ja, dat is ook wel lekker af en toe. Dus, ja. Cool. Yeah. Zo, het regent, het is typisch Nederlands weer. Heerlijk. Heerlijk, de zon is weer weg. daar heb je veel aan. Hè? Bedankt. Doeg. And I can't see the colors don't seem the same as they used to.